Het jaar 2014, dames en heren, is nog maar net begonnen en dat duurt nog heel lang. En we hopen nog heel veel hoogtepunten te krijgen natuurlijk in onze vereniging dit jaar. Maar het zou zomaar kunnen zijn dat dit nieuwjaarsconcert een van die hoogtepunten is. Ik wil de Korps ontzettend bedanken voor de inzet die ze afgelopen weken en maanden aan de dag hebben gelegd. Onder leiding van het dirigententeam natuurlijk. En ik wil graag het bloemetje overhandigen aan onze dirigent Theo Wolters voor dit concert. Dames en heren, het laatste werk volgens het programma is Cielo Andaluz, een paso doble van Pascual Marquina Narro. De paso doble is een dansstijl die rond 1920 is ontstaan. Het zijn eigenlijk Spaanse marsen. Harmonie Concordia heeft altijd graag paso dobles gespeeld. Vandaag is gekozen voor Cielo Andaluz. Daarmee gaan wij ons nieuwjaarsconcert besluiten. Degene van u die er nog niet genoeg van heeft gehad, morgenmiddag spelen wij hetzelfde programma nog een keer. En dan om vanaf 5 uur in Oberbroeg, net over de grens bij Heinsberg. En dat doen we samen met onze vrienden van de Instrumentaalverein Karken. En de voorzitter Manfred Kamps is hier in de zaal aanwezig. Hij is aan het beoordelen of dit goed genoeg is. Nou Manfred, we komen morgen hoor! Morgen om 5 uur in Oberbroeg en Concordia en de Koninklijke bedanken u dat u hier was. Graag de laatste mars, Cielo Andaluz. Thank you.